De merkenondernemers uit Sint-Jansgeer reizen hier al jaren met zo'n 140 moezen bij de Merkendel. Maar doet een filmpje van de moezen op de Tilburger merken bij een temperatuur van 34 graden op Twitter pleest waard door een beste activisten lieten een soort zinstanders leuke reacties achter. Nou, dat is voor de muis helemaal niet echt extreem warm. Terwijl er ook drinken en appeltjes en komkommer en wortels, alles ligt er. En die beestjes die hebben alles wat ze kunnen krijgen, dat kregen ze ook. De willen wie er gauw af van het stel. Na lang overleg hebben wij besloten, we gaan net meer eten en dan zien we wel hoe en wat. Maar ja, steeds die reacties van dat dit net meer thuis hebt op kermis en ja, dan krijg je toch wel nare gevoelens van. Als ze hun bekend maken hier, dan hier met ze praten kennen. En die kans hebben we nou net gehad. Daar ben ik ook griezelig leuk om. Dat ze zo stiekem wijden dat ze dat doen. Dat vind ik heel erg. Maar dan had ik geen weerwoord. Kist die net verdedigen. En verdrietig, verschrikkelijk verdrietig. Vooral om al die band en mensen die de moeskers net misschien kennen. Een spontane stiepenactie kon de merkenondernemers net op oren gedachten brengen. En de emoties waren gewoon verste bezoekers van de attractie te bot. Ik vind het echt belachelijk. Echt waar. Ja, heel erg. Ja, wij komen hier al jaren iedere dag op de kermis. We hebben gewoon een speciale band met die mensen en ze zijn zo goed voor de muizen. Ja, en het was een behoorlijk shock. Ja, daar ben ik heel eerlijk in. Het is net duidelijk wat er nou met de moezen gebeurt. Nou, Terro, ik is er hier niet hard. Ik ben hier niet, maar hap. Ja, mijn eigen raad niet, hè. Nou.